Hier zit er. Als je het aankomst heb je gewoon graag geen zin meer of wat dan? Hey yo. Tada. Banger van de nachtvlinders. DJ Tool. Verzwak hem op. Niet top, dank je. Levensgevaarlijke dingen echt. Dat is maar weer. Aan de heren. Hey man, we zien er. Ja, zeker. Ik ga het ook. Ja. Lekker. Dus ook komen jullie via hier gelopen? Zijn jullie DJ's of zo? Serieus? Nachtvlinders. Ja, sta je zo op de stage? Fucking shit man. Kom er door, Sjaak hè? Freelancer of zo? Ja, normaal film ik jou altijd als je mij uitkleedt. Ja, daarom. Nu kan ik je terugpakken. Waarom film je altijd als je mij uitkleedt? Debrief. Dat verstaan. Ah, dan moet even een introotje. We zijn in de Music Dome, knaltibal. Niet zo dichtbij. Sorry. Welkom in de Music Dome, knaltibal 2022, 11e van de 11e. Oh yeah! Voor Ja. T4 wordt. Dames en heren, 11e van de 11e, Music Dome. Ready boys? Ja? Knaltibal, het gaat stemmen, ja. Dames en heren, nachtvlinders in de building.
is op Spotify, iTunes, YouTube. Yes, hier komt die Verander, NACHTVLINDERS, Tana! De debriefing is begonnen. Verbeterpunten, mannen. Debrief. Ja, wat zullen we ervan zeggen? Wat zullen we ervan zeggen? Niels is 4 keer binnengevallen. Nee, 3 keer. 3 keer? Ik ben 2 keer door zo'n confetti-shooter gevallen. Na een halve kwam ze naar mij toe. En einde keer van de kabel. Oké. En na een halve kwam ze naar mij toe en ik ben al 4 keer gevallen. Ja, dat was waar zo. En we zijn uiteindelijk maar 3 keer gevallen. Dus best min 1 keer gevallen nog. De boy van de goalband, hij had ook zijn been gebroken. Ja. Die ging gewoon door. Het gebeurt toch ook? Die ging gewoon door. Ja, ik gewoon niet door. Ik kreeg veel te weinig voor betaald. Ja, dat is toch hij wilde een race. Wilde salarisverhoging. Oh ja. Je hebt nu genoeg gefilmd vanavond, hè. Er was een richtmicrofoon kopen. NACHTVLINDERS knalt die ballen 2022, 11 van de 11e laat je dit.